Of je worstlust, een burgerinitiatief dat strijdt voor verzelfstandiging van poppodium Volt, organiseerde op 1 december in het Pitbull Theater een slotactieavond. Wij spraken daar met Rob van der Donk, een van de beroepskrachten van Volt. In maart 2014 heeft poppodium Volt zijn deuren geopend. Was er toen al een schuld? Die was er inderdaad. In de jaren voor poppodium Volt was de, heette het Stichting Meeting and Events. En de Stichting Meeting and Events heeft twee uitbaters gehad. De Phoenix en de Boerderij. En zij hebben gezamenlijk van 2010 tot 2014... En ik weet de exacte cijfers even niet uit mijn hoofd, maar naar mijn beste weten ongeveer 435.000 euro schuld gemaakt. En hoeveel schuld heeft poppodium Volt vanaf 2014 tot nu gemaakt? Op dit moment zou er 520.000 euro schuld staan, dus dat is dan pak en beet 80.000 euro, 85.000 euro. Dus in 3,5 jaar heeft poppodium Volt 85.000 euro schuld gemaakt? Dat is correct. Dat is ook wel jammerlijk. Maar daarmee is het nog niet gezegd dat poppodium Volt gefaald heeft. Want de opdracht aan poppodium Volt was om de schuld te nuanceren, tot nul te brengen. In 3 jaar tijd is die schuld niet tot nul gebracht helaas. Maar is die wel met 75% gedaald. Van 110.000 euro per jaar gemiddeld naar 27.000 euro gemiddeld. Dus dat is een pak en beet een daling van die 75%. Ik kan dat nog specifieker brengen. Het eerste jaar zat dat ongeveer rond de 25.000 euro. Maar daarbij gezegd, ons bestuur heeft destijds al aangegeven dat er in dat jaar overuren werden geboekt die van voorgaande jaren waren. En daardoor is de schuld wat hoger geworden, want we zaten ergens rond de nullijn. In 2015 is er wel een behoorlijke schuld gemaakt. Die lag rond de 59.000 euro. En dat is inderdaad echt heel onfortuinlijk en is ook niet helemaal prima natuurlijk. Dus dat wil je liever niet. Maar het waren opstartjaren, een nieuw pand, nieuwe organisatie, nieuw budget. En dat heeft voor wat problemen gezorgd die uiteindelijk die 59.000 euro hebben veroorzaakt. Daar is wel op ingegrepen en in 2016 heeft Volt 1.000 euro in de plus gedraaid. Zijn de beroepskrachten niet verantwoordelijk voor de schulden vanaf 2014? En hebben zij dan niet gefaald? Goeie vraag. Ik denk dat beroepskrachten altijd verantwoordelijk zijn voor wat zij uitvoeren. Maar een bestuur is eindverantwoordelijk. Een bestuur is ook verantwoordelijk voor sturing aan de beroepskrachten. En een sturing is ook verantwoordelijk voor inzicht in de financiële status. En ik denk dat de beroepskrachten hun uitermate best hebben gedaan om van poppodium Volt iets te maken. Maar dat in ieder geval binnen die marges niet is gelukt. En het bestuur heeft daarop geanticipeerd en dat samen heeft gezorgd in ieder geval voor die 75% minder. Is er vanuit PW niet genoeg sturing geweest naar de beroepskrachten? De PW is een organisatie die buiten Stichting Poppodium Volt staat. Want Stichting Poppodium Volt maakt wel onderdeel uit van de PW-groep. En het bestuur van Stichting Poppodium Volt wordt gevormd door de twee directeuren van de PW-groep. Maar de vraag of dat niet genoeg sturing is geweest, is een politieke vraag. Een politiek antwoord zou zijn dat ze dat wel hebben gedaan, maar dat dat niet is gelukt. Een gevoelskwestie is dat er wellicht iets meer enthousiasme en betrokkenheid had mogen worden getoond. En op welk gebied hadden ze dat mogen doen? Sturing. Maar hoe zie je die sturing dan? Sturing zit hem vooral in het continu bijsturen op financieel niveau, op pragmatisch niveau, dus heel erg op de werkvloer, zeg maar. Op teamniveau, als mensen niet functioneren, hoe je die zeg maar. Er zit een zakelijke leider, die kun je op zijn minst heel goed begeleiden om tot bepaalde stappen te komen. De meningen verschillen of ze dat heel goed hebben gedaan.
Voelen jullie je in de steek gelaten? Ook dit is een politieke vraag en ik ga daar een politiek antwoord op geven. Nee, want het bestuur, dus wel PEW, heeft een duidelijk statement gemaakt dat de Stichting Poppodium Volt onder de PEW-groep zijn plek niet had. Het was behoorlijk een frictie met de andere stichtingen onder de PEW-groep. En daarmee had het ook zijn plek niet meer, want ze konden eigenlijk niet zeg maar, handelen naar de eisen van de popsector. En je vraag was, voel je je in de steek gelaten? Ja, want het bestuur heeft nu mede gekozen met de gemeenteraad om Poppodium Volt onder te brengen bij de domeinen. En naar de mening van de beroepskrachten, heel duidelijk dat, is dat niet de juiste keuze. En het bestuur heeft aangegeven dat het voor de PW van noodzakelijk belang is dat Volt weggaat uit de PW-groep. En om die specifieke reden zijn ze ook meegegaan met de keuze van het college. Met andere woorden, als het college had besloten tot een verzelfstandiging, dan had de PW-groep daar waarschijnlijk ook mee ingestemd. Als het de domeinen wordt, dan ligt nu de keuze eigenlijk bij bestuurder-directeur Tom de Rooij. En de vraag is wat hij met het poppodium wil doen. Ik heb tot op heden nog weinig gezien van de domeinen, eigenlijk nagenoeg niks. Ze zijn nog niet echt langs geweest. Ze zijn wel langs geweest om het pand te inspecteren, maar ze hebben nog niet echt gevraagd naar hoe het nou eigenlijk werkt en hoe je een poppodium runt. Maar daar zullen ze een eigen idee over hebben. En als u die vraag wil beantwoord hebben, zult u die vraag aan de domeinen moeten stellen. Ik denk dat u dat ook eens gaat doen. Het lijkt me een goed plan. We'll be right back.